als het gaat om Bonaire dan, dat mensen niet helemaal tevreden zijn over de huidige status. We zien wel dat de status van openbaar lichaam door 40% van de mensen wordt gekozen als meest favoriete status. Maar dat ook op Bonaire en ook op de andere eilanden, behalve Aruba, eigenlijk heel veel nostalgie is, heimwee naar de Nederlandse Antillen. Op Bonaire zou 25% van de mensen die we hebben geïnterviewd het liefst terug willen naar de Nederlandse Antillen. En ook 20% kiest voor een autonome status binnen het Koninkrijk. Dus dat was een eerste belangrijk resultaat. Daarnaast zien we, als het gaat om de relatie met Nederland, als belangrijkste uitkomst dat mensen aan de ene kant positief zijn over Nederlands toezicht op bestuur, op financiën, Nederlandse financiële ondersteuning, ook Nederlandse militaire bescherming en Nederlands als taal op school. Maar dat mensen veel negatiever zijn gaan oordelen over het respect dat ze vanuit Nederland voelen en over hoe Nederland de eilanden behandelt eigenlijk. Nu is er gisteren hier ook een presentatie geweest in Jong Bonaire. Hoe is die bezocht? Was niet hele hoge opkomst. Ik had op meer mensen gehoopt. Toch hadden we wel een goede discussie achteraf met de mensen die er waren. Er was veel discussie vooral over een hele opvallende uitkomst, denk ik, op Bonaire. Ook een vrij schrikbarende uitkomst, namelijk dat 3/4 van de mensen zegt dat er te veel Nederlanders op het eiland wonen. 80% zegt dat er te veel andere buitenlanders op het eiland wonen. Dus je ziet waar veel discussie over is. Makamba's op het eiland, dat is ook echt weerspiegeld in de resultaten. 3/4 van de mensen vindt dat er te veel Nederlanders op het eiland wonen. Waaronder ook overigens veel Nederlanders die vraag beantwoord hebben met er wonen te veel Nederlanders op het eiland.